Zeggen dat de stad nooit slaapt. Maar vanavond blijkt het wel alsof iedereen in Dromenland is. Behalve twee oververmoeide detectives, genaamd Tom en Jerry. De kat- en muisdetectives zijn al twee lange nachten, zonder een seconde slaap en enig succes, op zoek naar een stelende crimineel. Ze waren oververmoeid. Door de mangel gehaald. Vastgeslingerd. Je zou zelfs kunnen zeggen dat ze uitgepoept waren. Oh, laat maar. Daar ben je! Ik wacht al uren. Hij heeft mijn waardevolste bezit gestolen. Oh, wat moet ik in hondsnaam doen? Mijn drinkbakje. Hij grapt hem onder mijn snuit vandaan. Ik was compleet hulpeloos. Versteend. Bevroren door het prachtige kopje van het kleine lieve snoezige katje. Die glinsterende mooie ogen. En dat aanstekelijke gemiauw. Miauw deed hij. Zo schattig dat ik... Word wakker en luister. Dit is zware misdaad. Mijn waterbakje is mij zo dierbaar. We hebben stolen! Ze vertelden allemaal hetzelfde. Hoe kan een snoezige kleine haarbal nou zoveel boevenstreken op haar geweten hebben? Het antwoord op deze vraag zal moeten wachten tot onze helden wat geslapen hebben. De matrassen. Net lagen ze hier nog. Hé, wacht eens even. Dat is hem. De inbreekkitten. Naar de kat- en muismobiel. Oeps, vergeten. Ze hadden de kat- en muismobiel ingeruild. De benzinekosten rezen de pan uit. Zag jij dat ook? Laten we het er niet over hebben. Kan je niet lezen? Ze reden naar de rijkste buurt van de stad, waar de kitteninbreker flink had huisgehouden door een vreemd assortiment van huisspullen te stelen. Van meubels tot kattenbakken. Maar wat moet ik nu toch zonder mijn eigen kattenbak? Als ze maar niet denken dat ik naar die vieze, gedeelde kattenbak ga. Of je grijpt die kleine pluisbal, of het is uit tussen ons. Hij heeft er alles zo van gegrapt. Ik heb de diefstal verzwegen. Hopelijk komen mijn baasjes er niet achter. Wat zwits ik toch. Natuurlijk komen ze erachter. Ik was betoverd door zijn snoezigheid terwijl hij hem smeerde met mijn boombox. En dat ding is belangrijk voor mijn carrière. Ik wil DJ worden, weet je. Moet je dit eens horen. Ik heet hoofdletter R met een kleine dubbel O en dan een kleine I, O en dan een spatie. En dan een hoofdletter A met een kleine A en A en dan een R, ja, een R, ja, een G. Arme kleine ik, de hele dag alleen in dit luxueuze appartement met alleen de foto van mijn baasje die mijn gezelschap houdt tot hij s'avonds weer terug is. Maar nu is hij weg. En dan laat die kitten ook nog een schattige selfie achter om mij te kwellen in mijn eenzaamheid. Ja, Mio. Wat sta ik nou te lachen? Ja. Ik wil mijn foto terug. Zonder die foto ben ik eenzaam. Ik ben zo zielig. Ik mis mijn familie zo erg. Hoe kan die kleine dief op zoveel plekken tegelijk zijn? Gebruikte hij spiegels? Massa-hypnose? Weer een misdrijf. Geen tijd voor subtiliteit. Beuk in die deur. Het
tenzij hij niet op slot zit.